een reis naar Hawaii. Ja. En dat viel juist met de Barcelona's. En dan moet je niet de weg. Ja, de prijs gewonnen. En hij moest gewoon. En hij mocht alleen gewoon nemen met de vrouw. Oké. En geen goed, zegt die vrouw. Geen goed, dan ga je prijs gewonnen, het kost zoveel. En dat gooi je met van naar Hawaii hier. Een week. Ja, dat is goed. En die ging Frides of Soorters ging dit naar Hawaii, zo heb je het geschreven. En 's morgens weer terug. 's morgens weer terug. En hij zich gekleed, hij van alles reed en hij in de beerboek. Ja. En zo ging dat liedje ook van Oes beer is weer terug uit Hawaii. En dan moest ze met trompet doen, met zo'n demper. Ja. Oes beer is weer terug uit Hawaii. Ik kijk van love en bye bye. En de giet hier draait met de huberbendier. En zo ging dat liedje. Ik zou hem toch eens uitbrengen. Ja. Dus je me vertellen zit, je staat toch de geit. Ik zou hem eens online zetten. Ik vind het een leuk nummer. Ja, dat is een heerlijk. En ik weet zeker dat in een café zijn, dat ze met gingen daar. Ja. Maar ik kreeg 9 nog punten. En toen ging je Harry van de broek ook zalige de bakker. Ik zeg, Harry Kois. Daar was het opgevallen. Toen zit er zo die dikke toet van vorig jaar. Dat was hartstikke goed. Met dit, ik heb jou niet veel punten gegeven. Ik zeg, waarom niet? Een zoepletje. Een zoepletje zag ik. En dan bestelden ze zich dan eten. Ja, als hij iets vast geloof ik niet door is natuurlijk een pilsje drinken. Nee. Dus dan mogen er geen liedjes over gaan tegenwoordig. Tegenwoordig ook niet trouwens. Hè.